hier bij Easy FM. Het is jouw relaxte muziekmix. Welkom bij de radiozender voor Almere, de meest multiculturele stad van Nederland misschien wel. En daarom hebben we ook een nieuw tv-programma door Pascal Frederiks gepresenteerd op 1 Almere TV. En ik heb hem even gebeld voor het tv-programma. Hi, Stefan, goedemiddag. Welkom in de uitzending. We kennen jou natuurlijk van, de radio natuurlijk, hè, want je hebt Brandend Verlangen gedaan en je bent 's avonds te horen met Easy FM Nieuwsradio. Maar je hebt nu weer wat nieuws. Je hebt een soort van uitstapje gemaakt naar de televisie. Ja, eigenlijk weer een terugkeer, hè, want ik heb de Tafel op P heb ik een seizoen gepresenteerd. Oh, ja. Op de voorloop van 1 Almere. Kijk, Almere was dat nog. Ja. En met het nieuwe programma ben ik weer terug op de televisie. Want hoe heet dat nieuwe programma? Het nieuwe programma heet Ali Taki. Dat betekent eigenlijk Almere Praat. Ik heb het nog niet gezien. Dat heb ik je ook al gezegd even buiten de uitzending om. Dus ik ga het nog bekijken. Dat meen ik. Maar wat kan ik verwachten als ik nou de tv aanzet en ik zie Ali Taki? Nou ja, kijk, Ali Taki is eigenlijk een programma gericht op de, in de eerste instantie, Surinaamse gemeenschap binnen Almere. Wij hebben de grootste Surinaamse gemeenschap van Nederland. En ja, de zender had iets van, daar moet dan ook iets van op televisie komen. Want men moet zich daar natuurlijk in kunnen herkennen. Ja. En wat wij dus doen, we nodigen dus mensen uit die of een boodschap hebben voor de gemeenschap of afkomstig zijn uit de gemeenschap. En die vertellen dan over datgene waar zij zich mee bezighouden. Nou ja, we hebben bijvoorbeeld de uitzending van deze week, dat was ook de allereerste, hebben wij een multiculturele seniorenvereniging hebben we uitgenodigd. Dus er zijn dus drie leden en de voorzitter die zijn in de uitzending gekomen. Ja. En eigenlijk zie je al bij die uitzending wat het is wat je kan verwachten. Heel veel lachen, heel veel plezier, op een gezonde manier ondeugend zijn. Leuk. En we doen ook altijd de spreekwoordenclip. Dus dan doen wij zeg maar Surinaamse spreekwoorden en die gaan we dan bespreken. En wat je dan ziet. Kun je misschien mij ook in de quiz betrekken met de Surinaamse gezegden? Want misschien dat ik dat ook wel kan raden dan. Ja, even kijken. Welke hadden we nou nog gebruikt? Zeg van, ja, de laatste waar ook het hardst om werd gelachen was Grontaku na Ativi, maar hij bit die. Dus letterlijk betekent dat de wereld heeft geen tanden, maar hij bijt wel. Ja. En dan is de vraag aan jou, Steven, wat zouden we daarmee kunnen bedoelen? De wereld heeft geen tanden, maar hij bijt wel. Dat is dan het gezegd, hè? Ja. Ja, ik denk dat de wereld is mooi, maar je moet altijd op je hoede zijn. Ja, daar komt het wel een beetje op neer. Dus zo zie je maar wat er allemaal vrijkomt, hè. Ja. En in die uitzending zie je wel dat alle vier daar dan overvallen. En dat ze dan hun eigen ervaringen gaan bespreken van, hey, wat ben ik dan tegengekomen? Waardoor ik heb gemerkt dat de wereld inderdaad behoorlijk kan bijten. Ja. Ja, zeker, absoluut. Ja, je moet toch altijd, het is goed om mensen te vertrouwen, maar je moet altijd op je hoede blijven. Ja, dat is wel een beetje wat er bedoeld wordt met zo'n spreekwoord. Ja. Nou, ja. Hartstikke leuk. Leuke quiz ook. Dus dat kunnen we voortaan. Op welke dag kunnen we dat zien op de televisie? Nou, ik heb begrepen dat hij dus in de avond wordt uitgezonden. Ik weet niet precies hoe laat, maar hij gaat in een loop. Dus hij wordt een paar keer herhaald. En ik geloof ook dat hij de hele week dan voorbij komt. Dus je kan eigenlijk op elk willekeurig moment kan je kijken of hij te zien is. Op 1 Almere TV. Op 1 Almere TV. En is dat ook nog, je hebt wekelijks neem ik aan dan zo'n nieuwe uitzending? Ja, klopt ja. En heb je dan bijvoorbeeld voor volgende week ook al hele leuke gasten op de lijst staan? Ja, volgende week hebben wij het comité 30 juni en juli. Die houden zich bezig met de organisatie van Kitty Kotti in Almere. Oh ja. En wat ze dus eigenlijk dit jaar gaan doen, omdat het 150 jaar bestaan is, of tenminste dit jaar is 150 jaar geleden dat de slavernij is afgeschaft. Dus dit jaar gaan ze niet alleen op 30 juni en 1 juli wat doen, maar de hele maand juni. Dus die zijn te gast om te vertellen over hoe die planning eruit komt te zien. Geweldig. En zij komen dus ook terug een aantal keren om te vertellen over die activiteiten en evenementen. En wat we daar ook voor het eerst hebben gedaan, en dat gaan we vanaf nu ook elke keer doen, is dat we er een Surinaams gerecht uitpakken. Dus er is dus gekookt, er wordt dus in de uitzending aandacht geschonken aan het gerecht dat er is gemaakt. En waarom het bijzonder is. Dus ook een stukje uitleg over wat is nou precies die moxalezi waar iedereen het over heeft. Als je zoiets hebt van ik hou van de Surinaamse keuken en je wil daar meer over weten, dan wordt dat dus besproken tijdens Ali Taki. Oh, heerlijk. Nou, dat is hartstikke leuk om te bekijken. Ik merk het al dat het een heel gevarieerd programma is, dat Ali Taki. Maar stel je nou eens voor, hè, gewoon even een gewetensvraag. Je mag Ali Taki blijven maken en geld speelt geen rol. Wat zou je nou nog in het programma willen stoppen wat het voor jou helemaal compleet zou maken?
Ja, ik hoop dat we uiteindelijk ook mensen live bij de uitzending aanwezig kunnen laten zijn. Dus dat ze gewoon live kunnen bijwonen. En dat er dus ook een band is die voor muziek zorgt. Want als er één ding centraal staat bij Surinamers, dan is het dat ze geweldig kunnen feesten met heerlijke muziek. Ja, ja. En ja, nu is dat even wat lastiger in de studio. Maar als geld geen rol zal spelen, dan zou ik dus inderdaad een plek willen hebben waarin we en die band kunnen laten spelen en mensen aanwezig kunnen laten zijn. Want het is echt de energie van de mensen die het programma maken. Prachtig. Ja, ik dacht van je, misschien ga je zeggen van een optreden van Beyoncé of zo. Maar dit is nog mooier. Dit is nog mooier. Hier heb je echt altijd wat aan. Hier, ja, zeker wel. Het is echt het programma voor de mensen. Hè. Nou, het is gewoon ons kent ons. Lekker gezelligheid, plezier, lachen en verbinding. Oké, Pascal. Ja. Dus jouw programma Ali Taki kunnen we zien op het kanaal van 1 Almere. En dat wordt ook in een loop uitgezonden. Dus als je het een keertje gemist hebt, geen probleem. Dan komt het vanzelf heel snel weer terug. Ja, je moet het inderdaad scherp in de gaten houden. Het is dus elke week en het zal in de avonduren worden uitgezonden. Het is een programma van een half uur. Dus als je het gemist hebt, gewoon blijven kijken tot vanzelf herhaald. Want er wordt heel veel gelachen en dat wil je echt wel, dat wil je echt wel zien. En Pascal, tot slot nog één vraag. Stel je voor, ik ben een inwoner van Almere en ik heb een Surinaamse achtergrond. En ik zou heel graag iets willen toevoegen aan jouw programma. Want ik denk namelijk dat ik echt iets heb wat heel interessant ook is voor het programma. Kan ik me dan aanmelden bij jou? Ja, dan kunnen ze gewoon mailen naar redactie@easyfm.nl. Dan kunnen ze dus daar gewoon naartoe mailen. En dan komen ze bij de redactie binnen. En dan kunnen wij kijken of wij daar een topic aan kunnen bijden. Pascal, ik dank je voor je tijd. En we gaan allemaal kijken naar Ali Taki. Super, dankjewel Stefan.